De gemeente van Dantumediel wil inwennen Shinlitten wat hem afspeelt efter de dwarren van de gemeentelijke politiek. In dit programma nemen we die mee in deze vraag. Rietsleden, wethouders, de burgemeester, een boorde, commissies. Tal van rollen die dijstig dwanen binnen de gemeente te besturen. Dit is Dantumediel in beeld. Op 8 maart gingen we naar de stembus om nieuwe rietsleden voor de gemeenteraad te kiezen. In de dagen daarna was definitief bekend wat op de rietstoel plak nemen mochten. De volgende stap is het vormen van een coalitie. Want, terug mijn meerdere partijen geert te werken, komt daar een meerderheid voor voorstellen in de gemeenteraad. De grootste partij mij in principe altijd als eerste aan de slag om mij de vorming van de coalitie te beginnen. Daarvoor stellen ze een verkenner voor, die met alle partijen bespreekt wat haar wensken binnen voor de komende 4 jaar. Dat nemen ze mij mooi uit Morris. En Morris is dus geen wetgeving, dat is een gebroek. Zij is het in Nederland gebroekelijk dat de grootste partij na de verkiezing dat die het initiatief neemt om tot een verkenningsfase te komen. Waar moet zo'n verkenner dan onvoldwaan? Nou, we moeten dus in elk geval een verkenner hebben die onafhankelijk is van alle partijen in onze gemeenteraad. Zodat iedereen op een gelijkwaardige manier het gesprek aangaan kan. En vol vertrouwen op naar de integriteit die het beheert. En daarnaast vonden we dat we een nodig hebben met ervaring, ondervinding in het politieke werk. Want we kunnen op sommige momenten nog best wel ingewikkeld wezen. En dan moet je wel weten eigenlijk hoe die processen werken en hoe dingen rennen. Met dit profiel ging de partij op zoek naar haar verkenner. En zo kwamen ze uit bij Erik ter Keurs. Een opdracht die hij met plezier uitvieren wil. Het is best wel een pittige klus waar je verder geen geld voor krijgt of zo. Maar het is wel een klus die gebeuren moet. Kijk, als je naar de verkiezingsuitslag kijkt, dan zijn er heel veel combinaties mogelijk wat partijen betreft. En om nou te voorkomen dat partijen al gelijk ruzie gaan lopen maken, is het handig dat een neutrale derde persoon, dus met alle partijen praat van ja, wat zie je nou voor je als een hele mooie combinatie, of als de ideale combinatie, of als een werkbare combinatie. Dus de taak van de verkenner is kijken naar de uitslag van de verkiezingen, kijken naar de voorkeur van de partijen, wat een mogelijke coalitie zou kunnen zijn. Ekkel witte partijen van elkaar wat hadden standpunten binnen. De verkenner had toch een wichtige taak in het onderzoeken van de mogelijkheden om geer te werken. Ik haal eigenlijk 2 dingen op in mijn verkenning. 1, wat zijn de belangrijkste dossiers? Hoe ga je daar met z'n allen, wat hier bijvoorbeeld langskwam is, hoe ga je om als er zo meteen de vraag komt naar een asielzoekerscentrum? Best wel een gevoelig item hier. Dus dat is 1. 2, wat ik ook ophaal is hoe mensen tegen elkaar, de onderlinge gevoelens, de onderlinge verhoudingen, dat is eigenlijk ook heel belangrijk. Maar ondertussen heb je ook gemerkt, er is ook wel wat gebeurd in de persoonlijke relaties. En daarom is mijn advies ook van misschien moet je eens bekijken. Het eerste, je moet daarover praten met z'n allen. Hè, dus probeer er echt wel uit te komen. Maar het tweede, misschien is het goed voor de chemie in de club om een 4e partij bij te zetten. En ik heb geadviseerd om dat de FNP te laten zijn. Nadat de verkenner alle partijen in vertrouwen sprutsen had, komt hij daar een beeld en maakt er een verslag van. Wat is dan de volgende stap? En nu is het in de volgende fase is het ons scherm van meer de diepte in van alle standpunten even naast wel lezen en ook de menselijke verhoudingen kunnen we daar dan een coalitie van maken. De verkenner had zijn opdracht volbracht. De gemeenteraad neemt daarna het besluit om verder te gaan. Dat nemen we de informatiefase. Die wordt begeleid door een informateur. De grootste partij stelde voor om ter keus te vregen ook deze fase te begeleiden. Is het echt gebroekelijk dat de verkenner ook altijd informateur wordt? Nee, dat hoeft helemaal niet. Dat kan ook een van de partijen wezen die onwezen is om erop te praten. Maar wij vonden dat ter keus het heel goed in had. En die is heel integer, dat had ik blikken laten. Dus wij vonden het een heel goed idee om ter keus te vregen om ook dat informatieproces te begeleiden. In de volgende aflevering lezen we uit wat er al in komt bij deze nieuwe fase, de informatiefase.